Bustin' out the money clip. Make a call and hit another lick. Yeah. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money bustin' out the money clip. The Taylor going up to it. Daar gaat hij. Daar koelen ze in. Someone get the money counter. I can keep up the money. Taylor voor 1-1. En het is al 1-1. Dat is razendsnel. Achtste minuut. Taylor. Droge knal. En de droge knal is goed voor de 2-0. En dit is sterk van Taylor. En dan is Ajax weg met Kudus. Kopbal van Taylor is binnen. De vierde is binnen. Taylor is de man. Robbie op Taylor. En daar is nummer 5. Taylor was nog aan het schot. En dan is het een droge knal. Taylor, dan is het nog 2-0. Hier is ook vandaag de Ajax. Een gevaarlijke bal en die valt zo naar binnen. Taylor kan ook schieten. Van richting veranderd. 3-0. Ik ga toch heel kort iets zeggen, Kenneth. Ja, we kennen elkaar natuurlijk al wat langer. Maar ik denk ook heel erg mooi, want vorig seizoen heb je nog best wel wat wedstrijdjes met mij en Jong Ajax gespeeld. Ja. En als je nu kijkt, de stappen die je zet, is eigenlijk je eerste volledig seizoen in Ajax 1. En dat is natuurlijk, dit seizoen gaat wel een beetje zo. Dat is misschien ook momenten nog wel in jouw spel geweest. Maar het is een prachtig en een leerzaam seizoen geweest van jou. Ja. Als je ziet dat je nu meer dan 30 wedstrijden gespeeld, je bent meegeweest naar het WK. Allemaal leermomenten. Ja. En maar deze prijs, die verdien je. Maar zie je het ook als een stukje motivatie. Niet alleen voor jezelf, ook voor de jongeren die onder jou zitten. Die ook allemaal denken dat ze zo snel mogelijk in Ajax 1 moeten staan. Ja, ja. Gefeliciteerd, jongen. Dank u wel. Taylor is nog maar het schot en dan is het een droge knal. Die 1-4 betekent. Ja, dit is wel iets echt moois. Want wat trainers zeggen, nu al 11, 12 jaar denk ik hier. En, ja, ik zie echt heel veel spelers zeg maar, vanaf ik zeg maar 8, 9, 10 jaar oud ben, deze prijs winnen. En dat is eigenlijk wel een soort droom. En sowieso mijn debuut maken. En wat trainers zeggen, veel wedstrijden nu gespeeld hebben. Soms goed, soms slecht. En inderdaad gewoon echt een heel leerzaam jaar geweest. Zoals mentaal en op voetbalvlak, zulke dingen. En echt veel geleerd, dus uiteindelijk ja, echt wel trots. Ja. Ja, uiteindelijk moet ik daar wel een vast patroon in gaan vinden dat ik elke wedstrijd zeg maar, misschien gewoon heel belangrijk kan zijn. En dat is iets wat ik gewoon moet leren. En dat zijn de dingetjes die trainer zegt, wat gewoon heel leerzaam is geweest dit seizoen. En daar probeer ik nu aan te werken. Er wordt altijd weer wat verwacht, ook van zelfopgeleide jongens. En heel vaak zijn ze ongeduldig. En Kenneth is ook wat ongeduldig geweest. Dat heb ik vorig jaar ook nog wel eens gehad in de kleedkamer bij Jong. Maar dat is mooi. Voor mij mag hij ook nog wat wapens gaan creëren. Met zo'n traptechniek die hij heeft, dan zal hij eigenlijk met de standaard situatie zal hij daar het verschil in moeten gaan maken. Maar nu moet hij ervoor zorgen dat hij de kar gaat trekken straks. En dat is weer de volgende fase waar hij straks in terecht gaat komen. Dat is gewoon iets waar ik op ga trainen extra bijvoorbeeld. Na de training en zo kan ik dat verbeteren. En dan wie weet volgend jaar of... Zo snel mogelijk dat ik vrij trap of zo is. Dat je ze mag nemen ook. Hè? Dat ik ze mag nemen, want we hebben ook nog Dusan Tadić. Vergeet dat niet. Tadić lepelt hem richting Taylor en dan is het alsnog 2-0. Kon eigenlijk niet uitblijven. Prachtig leermoment voor hem ook is natuurlijk. Hè. De wedstrijd met Nel Zelftal. Kort voor rust eraf gehaald. Dat heb ik ook wel eens gedaan in de Jukli. Ken dat? Kan je ook nog wel eens herinneren, denk ik. Ja. Toen was hij ook heel erg boos op mij. Maar uiteindelijk zijn dat allemaal leermomenten. En voor Kenneth hoop ik dat hij volgend jaar weer, volgend seizoen, weer een stapje erbij. Dat hij een stukje misschien in leiderschap, met name ook het spel naar zich toe. Hij kan bepalend zijn, dus hij moet vorm geven in ons spel. Ik heb ook gewonnen. Wat zeg je? Je had hem ook gewonnen. Ja, ik heb ook een paar andere dingetjes.